Technologies to be! Welkom bij deze heel speciale video. Want deze video staat in het teken van mijn 100.000 abonnees. 100.000. En om dit te vieren maak ik dus deze speciale video vandaag. Waarin ik een oproep aan jullie heb gedaan om mij vragen te stellen. Vragen die je altijd al wilde weten over mij. In deze video ga ik 10 van jullie vragen beantwoorden. Ik heb er 9 uitgekozen. En de 10e, die zit hier als een briefje in de pot. Dus de 10e wordt een random vraag nog van jullie. En in de 9 vragen die ik heb uitgekozen van jullie, heb ik eigenlijk vooral gekeken naar vragen die wel te maken hebben met mijn reis hier op YouTube. Met mijn YouTube kanaal, met mijn carrière als NT2-docent of als content creator. Want ik vond het wel toepasselijk om het dan ook in dat genre te behouden. Sommigen van jullie die kennen mij misschien nog niet zo lang. Als je nieuw bent, dan welkom hier op dit kanaal. Op dit kanaal kun je meer Nederlands met mij leren. Dus als je nog niet een van die 100.000 abonnees was, dan kun je je nu ook op mijn kanaal abonneren. En elke 2 weken een nieuwe video van mij ontvangen waarin ik jullie iets leer over het Nederlands. Anderen van jullie volgen mij al langer en sommigen volgen mij al sinds het begin. En ja, ik ben begonnen op 1 augustus 2019. Ja, dus ik publiceer nu ruim 4 jaar video's hier op YouTube. En het heeft me dus ruim 4 jaar gekost om 100.000 abonnees te behalen. En eerlijk gezegd, toen ik net begon, had ik echt nooit gedacht dat ik dit zou behalen. Maar natuurlijk wel altijd van gedroomd. En uiteindelijk dus ook gemanifesteerd. Nou, laten we nu naar de vragen gaan. Naar de Q&A. De vragen en antwoorden. Aan het eind van de video ga ik nog iets heel speciaals aankondigen. Want ik ga deze mijlpaal van 100.000 abonnees natuurlijk ook vieren. Dus als je wilt weten hoe, blijf dan kijken tot het eind van de video. Ja, de vragen. De Q&A. Vragen en antwoorden. De eerste vraag is: wanneer kwam je voor het eerst op het idee om NT2 te geven? En wat heeft ervoor gezorgd dat je voor NT2 hebt gekozen? Nou, zoals misschien sommigen van jullie weten, heb ik Nederlands gestudeerd. Aan de Universiteit van Leiden, Universiteit van Amsterdam en ook aan de Universiteit van Berlijn. Ik ben in 2012 afgestudeerd en toen daarna ben ik begonnen aan een PhD. Ik wist altijd al dat ik heel graag les wilde geven en dingen wilde uitleggen. Maar ik wist ook dat ik dat niet heel graag wilde doen op een middelbare school aan kinderen die niet geïnteresseerd zijn. Hé, kom je? Ja. Kom maar. Tijdens mijn studie Nederlands kwam ik er dus al achter dat ik het heel leuk vond om presentaties te geven en dingen uit te leggen. En toen ben ik een PhD begonnen omdat ik dacht van, dan kan ik dat nog veel meer doen. En later misschien op een universitair docent worden. Dat was eigenlijk mijn doel, mijn soort van droom, weet ik niet. Maar ja, dat idee had ik. Nou, tijdens mijn PhD kreeg ik een burn-out. En toen ben ik gestopt. En toen heb ik 1 of 2 jaar, ik weet niet meer precies hoe lang, heb ik denk 1 jaar, heb ik eigenlijk niet echt gewerkt. Maar moest ik echt van de burn-out terugkomen. En toen bedacht ik steeds van, wat wil ik nou? Wat wil ik nou gaan doen met mijn leven? Ik wil nog steeds lesgeven, maar ik wil niet echt per se lesgeven op een middelbare school. En het grappige is dat een vriendin van mij al NT2-docent was.
Want heel veel van mijn vrienden hebben ook Nederlands gestudeerd. Maar ik had nooit de link gelegd van, misschien kan ik dit ook gaan doen. Tot op een dag dat ik wakker werd en wel opeens het licht zag. En dacht, ja, dat ga ik doen. Ik ga NT2 geven aan gemotiveerde studenten. Dus ik heb een taalschool opgebeld. Ik ben daar een beetje mee gaan lopen. Ik ben ook daar zelf lessen gaan geven. En eigenlijk ben ik al heel snel voor mezelf begonnen. En ben ik privélessen gaan geven bij mij thuis. En groepsconversatielessen. En ik heb veel meetups georganiseerd. En zo heb ik dus een paar jaar lang mijn NT2 skills ontwikkeld. Eigenlijk vooral in de praktijk. Maar ik heb ook Nederlands gestudeerd. En ook een promotieonderzoek gedaan. 2-3 jaar binnen de linguistics. Dus de kennis was er wel. En ja, zo heb ik dus gekozen voor dit vak. De tweede vraag is: I would love to hear about your journey on YouTube. How did you acquire your first 1000 subs? How long took it? And is it possible to be a full-time creator having 100,000 subscribers in the Netherlands? I would also love to hear about your favorite video on your channel and why it's special. Oké, heel veel vragen. En ik ga natuurlijk in het Nederlands beantwoorden. Nou, in het kort, mijn reis hier op YouTube is als volgt. Mijn eerste video publiceerde ik op 1 augustus 2019. En dit was puur gewoon als hobby. Naast het lesgeven wat ik toen dus deed. En 2 maanden later had ik mijn eerste 1000 volgers. Dus dat ging best snel eigenlijk. Ik had een video, 8 Common Mistakes. En toen groeide mijn kanaal vrij snel. En eigenlijk is sindsdien mijn kanaal heel stabiel en gestaag gegroeid. Ik heb ongeveer elke maand tussen de 2000 en 2500 nieuwe abonnees. En is het mogelijk om een fulltime creator te zijn in de Netherlands? Ja, voor mij wel. Maar ik verdien niet alleen met YouTube. Als ik alleen zou verdienen met YouTube, zou het niet mogelijk zijn. Ik verdien niet genoeg met de advertenties voor een maandelijks salaris. Maar ik ben natuurlijk ook creator van online cursussen. En ik heb heel veel fantastische patrons die mij maandelijks ook supporten. Dus door de combinatie van die inkomsten van YouTube, van mijn online cursussen en van Patreon kan ik een fulltime content creator zijn. Ja, en mijn favoriete video, die vind ik lastig, want ik vind echt heel veel video's best wel leuk eigenlijk. Maar ik merk dat de video's die ik soms zelf terugkijk, als ik me verveel, dat zijn video's buiten met iemand anders. Bijvoorbeeld met Sam heb ik in juni een video opgenomen en zijn we door Den Haag gaan lopen. Dat is echt een heel leuk video die ik af en toe nog terugkijk. Of de video's die ik heb gemaakt over mijn reis naar Spanje en mijn reis naar Portugal. Ja, dat zijn wel mijn favoriete soort video's. Daarin kan ik ook de meeste creativiteit kwijt. Dus ik denk deze 3. Trouwens, ik ben heel erg benieuwd naar wat jullie favoriete video is op mijn kanaal. Of favoriete video's zijn. Dus als je dat wilt delen, zet het dan in de reacties. De volgende vraag was: Hi Kim, thank you for all your great videos. I wonder which persons that inspire you and if you have any role models. Ja, mensen die mij inspireren. 4 jaar geleden, toen ik net begon, toen keek ik veel andere YouTube kanalen om inspiratie op te doen. Omdat ik zelf nog niet zo goed wist hoe ik nou video's moest maken. En hoe ik het leuk en interactief kon maken. En ook hoe je het beste een YouTube kanaal kan laten groeien. Dus toen keek ik bijvoorbeeld naar Learn German with Anja. Ik vond haar echt super leuk en inspirerend. En in het begin probeerde ik soms haar een beetje na te doen. Totdat ik mijn eigen stijl helemaal had gevonden. Maar zij was een grote inspiratiebron. Ook Super Holly. Holly maakt
of maak te veel video's voor Spaanstaligen die Engels leren. En voor Engelstaligen die Spaans leren. En ik leerde toen ook nog Spaans, dus ik keek haar video's. En zij inspireerde mij ook enorm. En ik keek 4 jaar geleden ook veel Catherine Manning. En dat ging meer over hoe je een YouTube kanaal kan laten groeien. Want ik was daar 4 jaar geleden veel meer mee bezig. Nu niet meer. Nu gaat het vanzelf. En ik pas ook geen specifieke strategieën meer toe. Maar 4 jaar geleden wel. Dus ik keek ook bijvoorbeeld naar video's van haar. En ik vond haar heel inspirerend. Maar momenteel, ja, ik kijk niet meer naar andere content creators, hoe zij het doen. Als ik op YouTube zit, is het voor mezelf. Omdat ik zelf een podcast wil kijken die ik interessant vind voor de inhoud. En niet meer per se om te kijken van hoe doet iemand dit of hoe doet iemand dat. Maar in het begin, 4 jaar geleden, dus zeker wel. De 4e vraag. I love the way you are. Ah, dank je. I wonder if I know how you make a video. I'm not sure it takes a lot of time with great respect. Ja, dus dit gaat over hoe ik mijn video's maak. En eigenlijk heb ik daar al een video over gemaakt, over hoe ik mijn video's maak. Dus eigenlijk wil ik jullie aanraden om die te kijken, omdat ik het daarin helemaal laat zien en jullie door het hele proces meeneem. Maar in het kort, ik schrijf altijd eerst een script. Vervolgens neem ik mezelf op. En soms is dat in 1 shot en soms met meerdere shots, met ook soms meerdere karakters, meerdere personages. En daarna monteer ik het in Final Cut Pro. Dat duurt vrij lang. Meestal wel 10 uur of soms langer. En vervolgens moet ik het uploaden naar YouTube. Daar voeg ik de ondertiteling toe. Dat duurt ook heel lang. Ik maak een thumbnail in Canva. En vervolgens voeg ik nog beschrijving toe, etcetera. Dus van begin tot eind duurt elke video tussen de 12 en 20 uur. Ja, het ligt echt aan hoe lang de video is en hoeveel ik hem wil bewerken of moet bewerken. En als je echt meer het creatief proces wilt zien, kijk dan dus deze video. Vraag nummer 5. Do people recognize you on the street? Dus herkennen mensen mij op straat? Ja, zeker weten. En ook best wel vaak. De eerste keer dat ik werd herkend op straat is alweer 3,5 jaar geleden of zo, of 3 jaar geleden. En dat was heel bijzonder. De eerste keer dat ik dacht, wow, iemand herkent mij. En toen gebeurde het vaker. Soms zelfs in het buitenland. Want hier in Nederland is het logisch. Hier wonen mensen die Nederlands willen leren. En ik woon in Den Haag. Hier wonen veel expats. Dus het is logisch dat ik veel word herkend. Maar ik was ook een keer bijvoorbeeld in Portugal. En daar herkende iemand mij. En soms willen mensen met me op de foto. En dan denk ik, wow, dit is echt heel bijzonder. Ik vind het nog steeds echt elke keer super bijzonder als mensen me op straat of weet ik veel, bij de dansschool of ergens anders herkennen. Ja, het blijft altijd leuk. Dan de volgende vraag. Vraag 6. Do you ever consider making a podcast? Ja, in de toekomst lijkt me dat superleuk. Ik neem aan dat je bedoelt een podcast waarbij ik andere sprekers heb of gasten en dan iets langs opneem van 1 uur of zo. Dat zou heel leuk zijn in de toekomst. Momenteel heb ik daar nog niet de tijd en energie voor. Zoals ik in de vorige video ook al heb verteld, gaat het qua gezondheid nog niet super goed. Mijn energieniveau is vaak nog laag. Dus op dit moment heb ik daar gewoon nog geen tijd voor, geen energie voor. Maar in de toekomst wil ik dat zeker gaan doen. Het lijkt me echt super leuk om dan mensen uit te nodigen en nieuwe dingen te leren. En jullie nieuwe dingen te leren. En daar ook vocabulaire over te leren aan jullie. Dus dat komt zeker in de toekomst. Op dit moment schrijf ik wel korte teksten. En daarbij neem ik altijd ook audiobestanden op. Dus dat zijn een soort korte podcasts. En die publiceer ik op mijn Patreon pagina. Of in mijn online cursussen. Dus daar kun je ook mee oefenen. Dit zijn echt teksten en podcasts met vocabulaire lijsten.
met vragen over het vocabulaire en over de tekst. Dus dit is ook speciaal voor jullie om nog meer met jullie Nederlands te kunnen oefenen. Dan vraag 7. Hoe zal je het vieren als je 100.000 volgers bereikt? Ja, nou, vorig jaar heb ik deze fles champagne gekocht. Een mini fles. Maar wel echte goede champagne. Een echte champagne. En die zou open gaan. Die zou ontkurkt worden als ik 100.000 abonnees zou hebben op YouTube. Maar ik ben kort daarna op 1 december 2022, dus bijna een jaar geleden, gestopt met alcohol drinken. Dus de fles is nog steeds dicht. En eigenlijk wil ik deze ook het liefst drinken in een bubbelbad. Als ik het dan toch ga drinken, dan bubbels in een bubbelbad. Maar ik heb niet eens een badkamer. Laat staan een bad. Laat staan een bubbelbad. Dus ja, daar moeten we nog een moment voor vinden. Maar dat is de eerste. Het tweede is dat ik altijd dacht dat ik een groot feest wilde geven. En dat wil ik eigenlijk ook nog steeds gaan doen. Een feest, een groot feest. Ook open voor volgers. Met kaartjes die je kan kopen. Maar dat gaat in het nieuwe jaar denk ik gebeuren. Want momenteel zit ik gewoon niet op de juiste plek. Mentaal, fysiek, qua energie. Maar dat komt er dus nog aan. Een feest. En een andere manier waarop ik het wil vieren is met een speciale actie. Als jullie namelijk nu deze video kijken en een cursus van mij willen kopen, gebruik dan de code 100k. En dan krijg je 30% korting op de cursus of cursussen van jouw keuze. Deze code is beperkt geldig. Kijk even in de beschrijving voor de geldigheid, voor de datum tot wanneer die geldig is. Maar dat is dus mijn cadeau aan jullie. Dat jullie mij volgen, krijgen jullie 30% korting nu tijdelijk op mijn cursussen in mijn online school. Yay! En een feestje komt er dus nog aan in het nieuwe jaar. Dus blijf me volgen als je daar ook bij wilt zijn. Updates komen later op Instagram, op Facebook, hier op YouTube, overal. Dan vraag 8. Did you already speak slowly and clearly before teaching? Or did you learn to do that for teaching? Yours is one of the easiest Dutch voices to discern I've heard. Ah, dat is lief, dankjewel. Dus heb ik mezelf aangeleerd om langzaam te praten voor het lesgeven of deed ik dat altijd al? Nou, dat is een heel goede vraag, want de manier waarop ik praat in deze video's, die leidt nog wel eens tot verwarring bij sommige volgers, waardoor ze denken dat ik bijvoorbeeld niet echt Nederlands ben. Omdat ik dus langzamer praat inderdaad en ook meer articuleer. Maar ja, het gaat automatisch. Ik denk dat toen ik les ging geven, dat ik dit mezelf heb aangeleerd. En zodra de camera aangaat, gaat het ook automatisch. Dus als je mij hoort praten met iemand anders, bijvoorbeeld in de video met Arthur van een paar weken geleden, dan praat ik met hem en dan praat ik al een stuk vloeiender. Ik denk dat ik in mijn dagelijks leven nog vloeiender praat. Ik weet het niet zeker, want ik let er niet zo goed op. Maar ja, voor jullie praat ik langzamer en duidelijker. En ik ben heel blij dat het ook goed overkomt. Ik krijg altijd superveel goede feedback. Nou ja, ik krijg ook kritiek. Maar ik krijg ook heel veel goede feedback van studenten die zeggen dat ze mij goed kunnen begrijpen. En dat vind ik super belangrijk. Dus daar ben ik blij om. Dankjewel. Dan vraag 9. What was your dream job as a child? Ja, mijn droombaan toen ik kind was, was dat ik bakker wilde worden of acrobaat. Ja, bakker omdat ik zo van brood en gebakjes en koekjes en croissantjes hield. En ik dacht, ja, dan kan ik dat de hele dag eten. En acrobaat omdat ik echt altijd wij noemen dat turnen of gimmen was.
rare woorden. Turnen, to turn, omdraaien, turnen. Gymnastics, gymnastiek. Ik vond dat echt heel leuk. Dat was mijn sport, mijn hobby. En ik hield van taartjes en koekjes. Dus acrobaat / bakker als kind. En later wist ik heel lang niet wat ik wilde worden. Totdat ik Nederlands ging studeren. En toen voelde ik dat ik dus graag les wilde geven. Ik dacht als universitair docent. Maar ik voelde ook altijd wel dat ik eigenlijk een soort van met mijn laptop onderweg zou zijn. En stukjes zou schrijven en dingen zou maken. Een soort van journalistiek heb ik een tijd gedacht. Maar uiteindelijk bleek dat dus contentcreatie te zijn. Dat is de perfecte combinatie voor mij. Lesgeven en contentcreatie. En wie weet in de toekomst ook weer les in het echt voor groepen. Dat lijkt me eigenlijk ook wel weer leuk. Dus dan vraag nummer 10. Zoals ik al zei, zou ik er één nemen. Een van deze uit de grabbelton. En het is gewoon random een vraag. Maar deze is wel een beetje saai. Kan ik andere talen spreken naast Nederlands en Engels? Ja, een beetje Spaans en een beetje Duits. Maar vraag nummer 11. Nog een vraag. Ik speel vals. Oh, oké. Can I tell you a bit about my love life, my past relationships and present relationships and if I would ever want to have children? Kijk, dat is meteen wel weer heel persoonlijk. Maar ik heb deze getrokken, dus we gaan deze beantwoorden. Op dit moment heb ik geen relatie. Op dit moment ben ik vrijgezel. En mijn laatste relatie was ongeveer een jaar geleden. Ja, dus ik ben nu bijna een jaar vrijgezel. Lekker met mijn katten. Lekker kroelen. Ik sta wel open voor weer iets nieuws en iets moois. Maar ik ben super kieskeurig. Dus wat dat gaat worden, ik heb geen idee. Ik heb geen kinderwens. Ik ben nu ook al 37 en ik word 38. Dus de jaren dat ik kinderen kan krijgen worden ook steeds minder. Maar ik heb gelukkig in elk geval geen wens. Dus ik heb niet het gevoel dat ik nu snel een partner moet vinden om kinderen mee te krijgen. Nee, ik zou het wel heel leuk vinden gewoon om een partner weer te vinden. Om het leven mee te delen, de liefde mee te delen, leuke dingen mee te doen, mee te reizen, mee te knuffelen. Ja, want dat mis ik wel. Ik mis wel het knuffelen, leuke dingen doen, op avontuur gaan. En ja, in mijn vorige relaties heb ik dat altijd gedaan en dat was heel leuk. In elk geval happy single, maar ook happy als er weer iemand speciaals in mijn leven komt. Dus dat was de laatste vraag en het antwoord daarop. En nogmaals, mijn aankondiging dus was dat als jij Nederlands met mij wilt leren en je wilt nog een cursus of meerdere cursussen kopen, gebruik dan nu de speciale code, coupon 100k bij het uitchecken op de pagina, in de cursus, in mijn online school. Ja, in de beschrijving kun je de link vinden. En ook tot en met wanneer die code geldig is. Dank jullie wel allemaal. Alle 100.000 van jullie. Maar het zijn er nog meer. Want ik heb er ook meer dan 50.000 op Instagram. Meer dan 30.000 op TikTok. Meer dan 20.000 op Facebook. Dus eigenlijk zijn het er al 200.000. Niet normaal. Ik ben zo blij. Ik ben zo dankbaar. Deel alsjeblieft dus met me wat jouw favoriete video is op dit kanaal. Of waar je het meest mee hebt geleerd. Daar ben ik echt heel benieuwd naar wat dat is. En ook super bedankt trouwens aan iedereen die mij op Patreon support. Dat wil ik nog een keer gezegd hebben. Door mensen die mij kunnen supporten op Patreon. Of door het kopen van een cursus kan ik dit dus als online content creator doen. Want YouTube betaalt niet genoeg. Maar door de mensen die mij op Patreon supporten of een cursus kopen. Daardoor kan ik dit blijven doen. Daardoor kan ik ook gratis content blijven maken voor jullie.
Nou, ja, wanneer we deze gaan ontkurken, geen idee. Wanneer het feestje komt, ook nog geen idee. Maar hou het in de gaten op Instagram en overal. Ik hou jullie op de hoogte. Ik wens jullie allemaal een heel fijne dag. Ook weer van Veggie! En als laatste nogmaals, als jij nog niet tot die 100.000 abonnees behoort, maar je hebt helemaal tot het eind van deze video gekeken, klik dan even op de abonneerknop en wees ook deel van het feestje. Oké, nou, tot snel!